Coronavirus eist 3 doden in Zeeland. Het is dinsdag 24 maart. Dit is Zeeland Nu. Streep gezet door centrale eindexamens. Nieuwe oproep om vakantieparken te sluiten. Een WhatsApp-groep moet dure GPS-diefstallen voorkomen. Dag dames en heren, volgens de laatste cijfers zijn sinds gisteren in Zeeland 3 Zeeuwen nu overleden aan het coronavirus. En dit betekent dat het totaal nu op 5 personen staat. Daarnaast zijn vandaag opnieuw in Zeeland 10 mensen positief getest op het virus. Het betreft inwoners uit Tolen, Geersdijk, Zierikzee, Heinkensand, Sint-Anneland, Goes en ook 4 uit Terneuzen. En daarmee komt het totaal aantal positief geteste mensen op 73. De centrale eindexamens voor middelbare scholieren die gaan niet door. Dat heeft minister Slop vandaag bekendgemaakt. Scholen moeten nu aan de hand van de resultaten van de schoolexamens bepalen of een leerling geslaagd is. Een wijs besluit, want onduidelijkheid en onzekerheid, dat is op dit moment het lastigst voor de leerlingen en de scholen. Dus nu dat besluit genomen is, hebben we in ieder geval meer tijd en dat is erg belangrijk. En in die tijd moet er nog heel veel geregeld worden voor en door de scholen. Maar helemaal spannend is het natuurlijk voor alle eindexamenkandidaten zelf. Vera van der Heijden uit Middelburg. Ze zit in het eindexamenjaar van het gymnasium van het Nehalenia. Gistermiddag maakte ze nog eindexamen Frans literatuur. Veel scholen kwamen er toen achter dat het lastig is om alle regels omtrent corona op te volgen. Het was wel moeilijk om de 1,5 meter vast te houden. Het ging wel, maar ja, het was wel een beetje een twijfelgeval. De examens zijn daarom gestopt. Maar wat nu? Er is veel onduidelijkheid bij eindexamenleerlingen. Want welke cijfers tellen mee en wat moeten ze de komende tijd nog maken? Vera is in ieder geval optimistisch over haar slagingskans, want ze staat er goed voor. Zoals mijn NC-cijfers er nu voor staan, ben ik geslaagd. Maar ik moet nog wel wat toetsen maken. Dus ik moet die wel heel erg verprutsen om niet meer te slagen. Toch gaat de vlag nog niet uit, want pas eind van de week komt haar school met duidelijkheid over de komende weken. Alle campings en vakantieparken in Zeeland moeten dicht als het aan de veiligheidsregio Zeeland, de VRZ, ligt. Afdwingen kan op dit moment nog niet, maar de VRZ doet vandaag een moreel appel op toeristen om thuis te blijven. En daarvoor is ook een reclamecampagne in de maak. Zoals het kabinet gisteren zei, kan de voorzitter van de veiligheidsregio, en in Zeeland is dat burgemeester Jan Loning van Terneuzen, gebruik maken van een noodverordening op basis van de wet publieke gezondheidszorg. Maar het sluiten van campings en bungalowparken heeft volgens de VRZ meer tijd nodig om uit te werken. En dat komt door het grote economische belang van de recreatiesector in Zeeland. Dus het blijft nog eventjes bij een oproep. En om dit moreel appel kracht bij te zetten is er een reclame in de maak voor in het buitenland, waarin mensen wordt opgeroepen niet naar Zeeland te komen. Volgens de VRZ is de Zeeuwse gezondheidszorg niet in staat om tijdens de coronacrisis ook toeristen te behandelen, want daar is in Zeeland onvoldoende capaciteit voor. Het Admiraal de Ruyter ziekenhuis in Goes heeft vanochtend een grote witte tent voor de deur van het gebouw geopend. Daar kunnen bezoekers spullen afgeven voor familie of vrienden die in het ziekenhuis liggen. Dit is de tent voor de ingang van het ADRZ in Goes, die vanaf vandaag dient voor de overdracht van spullen. Tussen 12 en 3 uur in de middag kunnen mensen er terecht om dingen voor de patiënten in het ziekenhuis op te halen of te brengen. Toen wij aan iedereen bekend maakten dat er geen bezoek meer het ziekenhuis in mag, op enkele uitzonderingen na, hebben we bedacht hoe komen dan patiënten aan hun spulletjes, aan een boek, aan een bril, aan een telefoon. Hoe krijgen ze hun vuile was afgevoerd? Toen hebben we bedacht, nou laten we dat niet in de receptie doen, die is te klein en daar zit al een redelijke druk op. En toen kwamen we op het idee van de tent. En vandaag werd er direct gebruik van gemaakt. De nieuwe tent is in sommige gevallen wel heel handig. Ik heb zojuist kleding en een bril en gehoorapparaten van de buurman van mijn vader ingeleverd. En de bril en de gehoorapparaten van mijn vader neem ik nu weer mee. Want hij is vanmorgen verplaatst van het ziekenhuis naar het gasthuis. En daar kwamen we erachter dat hij niet zijn eigen bril en zijn eigen gehoorapparaten had. En zo heeft de tent zijn waarde op de eerste dag al bewezen.
Ja, aangeschoven is collega Floris-Jan Sietsema. Ja, ook daar in die tent afstand houden, 1,5 meter van elkaar. Maar ja, dat blijkt in de praktijk toch moeilijk. Dat vinden heel veel mensen toch lastig om 1,5 meter afstand te bewaren, terwijl je dat helemaal niet gewend bent om te doen. En toch zijn er allerlei dingetjes bedacht waardoor je afstand kan bewaren. Bijvoorbeeld naar je huisarts gaan, iemand waar je toch altijd binnenkomt, hand geeft, toch dichtbij zit. De zorgverzekeraar CZ die is bezig geweest met een speciale app waarmee je op afstand aan contact kan hebben met je huisarts. Ze wilden dat later gaan uitrollen, maar hebben dat allemaal naar voren gehaald omdat dat nu toch wel extra hard nodig is. En wat denk je bijvoorbeeld van je sportlessen, judo? Hoe doe je dat als je niet meer te dichtbij mag komen? Nou, daar is iets op bedacht. We gaan even kijken hoe André van Meerkerk dat aanpakt in zijn garage. Hier heb ik hem bij zijn broek, daarheen. Trek hem naar je toe. En nu kan ik hem wel dubbel vouwen en op zijn nek zetten. Ik blijf zeker minimaal 2 tot 4 trainingen per week geven online op het moment dat het stil ligt. En als we weer in de zaal mogen, dan stop ik er direct mee, want het is echt surrogaat. Ik ga mijn bril opzetten. Ik kijk nog even in de comments die voorbij komen online of daar nog vragen zijn. Maar zonder bril zie ik niks. Nou ja, dat is toch creatief bedacht. Zijn er nog meer van die creatieve ideeën? Zeker. Bijvoorbeeld naar het museum gaan kan ook niet meer. En daar zijn de musea dus druk bezig mee. Hoe vang je dat een beetje op? Bijvoorbeeld het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk. Die hebben nu een speciale online tentoonstelling bedacht. Het virtuele museum gaat niet uit van de gebouwen en de kennis, maar die gaat uit van de bezoeker. Wat zou de bezoeker willen zien? Wat is interessant voor de bezoeker? Nou, dan laat je die dingen zien uit het museum wat aandachtswaarde heeft, attentiewaarde heeft, nieuw is, oorspronkelijk. En daar kun je dan heel langzaam elke dag die website mee vullen. Maar goed, je mag nog steeds de straat op, toch? Het mag wel, liever niet. Maar de premier heeft ook gezegd, als je toch echt even een frisse neus moet halen, dan moet dat kunnen. Maar bewaar dan wel goed afstand, ook als je bijvoorbeeld even boodschappen gaat doen. Maar hoe doe je dat en hoe weet je nou wat precies die 1,5 meter is? Dat is toch ingewikkeld. Maar daar heeft Pieter Hazelager iets op bedacht. Ik wilde gewoon een beetje besef hebben van de maat 1,50 meter. Als je allemaal mensen op straat lopen, denk je, ja, dat is allemaal veel te dicht op elkaar. Dat klopt volgens mij niet. En toen ben ik hem gaan maken. Ik moet zeggen, ik schrok er zelf wel van. Omdat ik vond dat hij toch veel langer werd als dat ik dacht. Maar hij is precies 1,50 meter. Dus dit zou dan dus volgens de RIVM de juiste afstand zijn tussen mensen die in het openbaar met elkaar communiceren. Het ziet er misschien nog wel een beetje gek uit, maar je weet in ieder geval dat je altijd de juiste afstand hebt. Dus ik denk, Ariane, dat wij ook gewoon maar moeten gaan knutselen. Inderdaad, gaan we doen. Vier jongeren tussen de 14 en 20 jaar hebben bekend dat ze eind vorige week een ravage hebben aangericht in de Morgenster, de kerk aan de Adriaan Lauwerijsstraat in Middelburg. De vloeren en muren werden beklad met verf en met biljartballen werd een kostbaar orgel bekogeld en beschadigd. Volgens de politie willen de 4 jongens helpen met opruimen, hun excuses maken en proberen om de schade te vergoeden. De kerk staat leeg en wordt gebruikt als opslagplaats. En ondertussen blijft de diefstal van GPS-systemen een actueel probleem voor de boeren en voor de politie. Zo zijn kort geleden nog 2 GPS-schermen gestolen in Biervliet. Van de dader ontbreekt daar ieder spoor. In West-Zeeuws-Vlaanderen hebben de boeren nu een WhatsApp-groep opgericht om elkaar te kunnen waarschuwen bij verdachte situaties. Haalde u hem nou vroeger er ook altijd af? Nee. Landbouwer Mark Verhagen uit Oostburg heeft al jaren een GPS-systeem om hem te helpen met de landbouw. Tot vorig jaar liet hij dat gewoon op de trekker zitten als hij klaar was op het land. In het begin hoef je er helemaal niet aan te denken en nu is het iedere keer, oh ja, het GPS-systeem moet er nog af. En het is wel een omslag die we moeten maken als agrariërs om het wel te doen. Maar en dan gaat hij achter slot en grendel? Ja, klopt. Dus iedere avond eraf en dan de volgende morgen er weer terug op. Het is inmiddels een groot probleem bij de landbouwers. GPS-systemen worden aan de lopende band gestolen. Boeren nemen maatregelen door camera's te plaatsen, maar hebben ook behoefte om elkaar beter op de hoogte te houden. In West-Zeeuws-Vlaanderen hebben ze daar wat op gevonden. Dus met een paar initiatiefnemers vanuit onze club hebben we een appgroep opgesteld. Maar dat is niet alleen voor ZLTO-leden. Dus iedereen die zich betrokken voelt of is op het platteland is welkom om daaraan deel te nemen. Want de leefbaarheid van het platteland, dit is gewoon belangrijk. En ja, intimidatie vanuit dit soort boevenbendes. Ook privé is gewoon lastig. Echt
beangstigend. Hoe meer ogen, hoe beter eigenlijk. Want hun zijn ook de ogen en de oren eigenlijk in het gebied. En dus dat juichen we alleen maar toe. Het is ook maar heel erg belangrijk dat ook die informatie, hetgene wat zij zien, dat het ook bij de politie terechtkomt. Dan zit u zelf als wijkagent niet in die groep. Is dat een bewuste keuze? Ja, dus een bewuste keuze in die zin dat we graag willen dat de regie bij de meldkamer blijft liggen. Zij hebben het overzicht waar alle voertuigen zijn. Ik ben ook wel voor het werk niet altijd hier in het gebied. Ik ben ook wel eens vrij. En zij kunnen daardoor precies zeggen van oké, die auto die gaat daar naartoe. Die zijn op de hoogte van de situatie. En dan hebben zij het overzicht en de regie. En dan moet het goed komen. Ik vind het toch jammer dat ze het zelf niet direct volgen. Ik begrijp het wel, want hij zegt ja, ik kan ook niet ieder e-mailtje of iedere berichtje lezen. En ik wil er ook niet op aangesproken worden. We zullen elkaar moeten scherp houden. En we zullen het nummer 112 gewoon heel snel moeten bellen. Als er wat is, niet vertrouwen, 112 bellen. Daar is het voor schijnbaar. Dus moeten we er ook gewoon gebruik van maken. Hoe groot is de groep inmiddels? We zitten nu op dik 125 mensen. En dat zijn allemaal mensen die echt in het buitengebied wonen of erbij betrokken zijn. Wijkagent Christian Wisse heeft nog wel advies voor de boeren. Maak het iedereen zo moeilijk mogelijk en sluit deuren en ramen en alles goed af. En de loodsen en ook de tractoren. En bergen de dure apparatuur goed op. Ja, de tijd dat er niks meer op slot hoeft, die is voorbij. Ja, die is voorbij, ja. Ja, dat ook. De schuren moeten op slot, de tractor moet op slot. Het is wel een hele omslag. Het ziet er zo zonnig uit. Het lijkt wel een heerlijke lentedag. Maar door de oostelijke wind is het met name 's ochtends nog best koud. En de komende dagen blijft het zonnig, maar fris en 's nachts zelfs vorst. En misschien aan het einde van de week weer een klein regenbuitje. Zometeen Zeeuws meisje als boegbeeld voor gelijkheid. Ik zal hem even vastzetten. Ja, en dan kan je even bellen. Hoi. Hoi. Hey, wil jij van mij even kijken of de krullen goed zitten bij de groene? Kan jij het goed zien? De krullen zitten te veel naar achter. Ze moeten veel meer naar voren. Oh, dat is wel heel fijn. Dan gaan we het nu nog een keer doen. Mag ik je straks nog even appen? Ja, kom goed. Ja, dat dus zometeen met daarna nog een uitgebreide weerbericht voor de komende dagen. Hou ook onze site en app in de gaten als u op de hoogte wilt blijven. Heel graag tot morgen.